Ik ben Rina Haan, ik ben 57 jaar. Ik ben werkzaam op een communicatieafdeling als redacteur. Ik heb 3 kinderen en inmiddels 3 kleinkinderen. En verder, ik speel zelf nog klarinet en ik schilder. Nou, ik ben Henk Haan. In mijn dagelijks leven ben ik muzikus. Dat wil zeggen, ik geef trompetles, kleinkoperles en ik ben ook nog dirigent en ik ben ook uitvoerend muzikus. Wij vinden sowieso cultuur en daarbij samenhangend een theater wat ontzettend veel allure heeft, vinden wij sowieso heel erg belangrijk en wij willen dat ook heel graag doorgeven aan mensen die er misschien ietsjes minder affiniteit mee hebben. Ja, en waar ik mij heel erg op verheug is om met mijn kleinkinderen naar het theater te gaan. En onze kleinzoon is op dit moment, de jongste dan, is 18 maanden. En ja, ik verheug me er nu al op om met hem naar de voorstelling van bijvoorbeeld Peppa Pig te gaan. Lijkt me gewoon heel erg leuk. Nou, de invulling in het ambassadeurschap gaan wij vooral realiseren om zoveel mogelijk en verschillende soorten aanbod van de Schouwburg mee te mogen maken. Wij gaan in ieder geval bloggen. Onze ervaringen delen via social media, Facebook. Ik ben zelf een Instagrammer. En voor de rest moet ik nog heel even bekijken of we nog op een andere manier iets gaan doen.